Bullen. Bolen. Bollen. Bolé? Boilen. Bolé? Bolen? Bollen? Beulen? Nee, ik weet het echt niet. Ja, maar het is dus op die O, dus het moet... Bolen? Bolen? Zoiets? Ja, bollen. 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 Ballen. Ballen. Natuurlijk. Ja. Ballen. Bolen. Ballen? Nee, of gewoon balen van, hé, dat is balen. Of dat Disappointed! is jammer. Bolen. Tennissen. Een bol. Een bolle persoon. Nou, ik dacht misschien iets van brood of zo. Bolletjes. Het is brood. Ja, echt? Ja, dit is echt brood. Wauw.